Hoe was het om te worstelen in Japan dan? Ja, ik ga over een week ook weer terug. Ik heb nu een hele leuke overeenkomst gesloten met Wrestling New Classic, de promotie van onder andere WWE Tajiri. En het is helemaal te gek daar zo. De fans zijn heel erg respectvol, wat anders dan hier. Mensen maken daar niet vervelend bedoeld. Maar in Duitsland en Europa, ook in Amerika, maken mensen vaak heel veel kabaal tijdens wedstrijden. En in Japan gaan ze gewoon zitten, heel beleefd, ze kijken naar wat je doet. En als je dan een goede move doet of een leuke actie, dan hoor je oh, en dan klappen ze en dan zijn ze weer stil. Dus het is alsof ik erbij zit. Vertel mij meer. Nee, nu niet meer. Nee, maar Japan is een hele mooie ervaring geweest. De stijl is daar in de ring ook iets anders. Het is wat meer... Ze hebben iets minder tactisch worstelen daar. Ze zijn wat meer gewoon twee stieren die met de koppen tegen elkaar gaan. En dan om de beurt dan geven ze elkaar een map en dan kijken ze wie het langst volhoudt. Dat is een beetje de mentaliteit daar ook. Gewoon nooit opgeven, altijd doorgaan. En ik heb daar wel respect voor. No. How many people here do speak English? How many people speak Dutch? You don't speak Dutch? How many people speak French? Who cares? Een vraag voor de Red Star Empire. Jullie zijn al een tijdje bezig. En ik wil graag weten wat jullie einddoel is. Waar jullie nou mee bezig zijn om naartoe te groeien. Heb jij überhaupt iets geluisterd naar wat wij zeggen? Nee. Hand omhoog, iemand? Nee, ze doen nog één keer. Leuk. Volgens mij is al meerdere keren gezegd dat wij strijden tegen de corruptie. Hier en in heel Nederland worstelen. Ja. En dan kun je daar wel gaan staan. En jij moet je mond houden hebben. En dan kun je er wel gaan staan en heel bij de hand gaan doen met je blauwe stropdas, omdat je ook even betaald krijgt. Maar het stelt niks voor. Als hij ophoudt jou te betalen achter, wat ga je dan doen? Ik wil me trouwens gelijk eventjes richten op onze grote official van Pro Wrestling Showdown. Die lijftocht die ons de afgelopen maanden eigenlijk alleen maar heeft tegengewerkt. Elke stap die we namen was daar die lijftocht die ons de weg versperde. Alles wat we deden was daar die lijftocht. Weet je wat ik dan niet begrijp? Je bent de grootste socialist ter wereld. Je bent een enorme marxist. Waarom werk je ons tegen? Jij staat ook open voor vragen, begrijp je? Ik ben hier niet voor de interviews, maar ik sta open voor je vragen. Ik werk jullie niet tegen, naar mijn weten. Ik speel volgens de regels en de regels lopen zo. Goed, wij erkennen jullie regels niet. Nog even terug te komen op ons einddoel. Op het moment dat de corruptie is verdwenen uit Pro Wrestling Showdown en uit Pro Wrestling in heel Nederland, dan is ons volgende doel het collecteren van alle titels. Als wij heersen, dan gaan alle titels naar ons toe. Niet omdat we titels willen, want die erkennen we niet. Die gaan in de vuilverbranding en die worden omgesmolten tot... Ik ben een 9 gouden tanden. Ik had een vraag aan, I had a question for Raven. Who would you like to tag with in the future? Or, Who would I like to take? Oh, tag. Couple Playboy models. Oh, you meant tag in a different way. I hadn't really thought about it. To be honest, are you talking independent wrestling? Are you talking European? Are you talking just in general? Whatever I like. Well, if I had my druthers, I'd have loved to have tagged with the Sheik, the original Sheik, because he was nuts. And Abdullah the Butcher, because he was nuts too. Yeah, I don't know. I've pretty much done everything I wanted to do in wrestling, you know? That's why I started doing stand-up comedy now. Seriously. It's working apparently. Well, actually I do sit-down comedy because I'm kind of lazy, but it's the same thing. Aan Emil, jij hebt een WWE-rij oud gehad. Zit er in de toekomst nog vorderingen in? Nee. Ik hoop allemaal van niet, tenminste. Ja, ik ben inderdaad bij de WWE geweest. Ik heb een leuke wedstrijd gehad tegen Jack Swagger. Ik heb goed contact met ze nu en de opties staan allemaal nog open voor de toekomst. En het is altijd maar net... back man. Wow, good comeback. Nou ja, goed.
Nee, ik heb goed contact met ze en ik ben nu gewoon lekker bezig met mijn carrière. Ik ga naar Japan, naar verschillende plaatsen en ik ben er zeker van dat ik ook daar wel weer bij de WWE over de vloer kom in de toekomst. Raven, I have a question for you too. First, you said you do camera, so I want to hear a joke. Second, what was your most painful experience in a match? Most painful experience? Yeah. I've had a bunch of them. One time, this is actually so silly, but one time I was at TNA and I was in a Clockwork Orange match, and somebody had a tennis racket, a wooden one, like an old wooden one, and but it didn't have the cover on it. So when he jumped off the apron, I was on all fours on the floor, and he jumped off the apron and hit me with it. Like usually a tennis racket, you know, like it'll, you know, most weapons there's, you know, the air pushes against it, you know, and usually tennis rackets have a case which slows it down. This thing came down so hard and so fast and stung so bad. I nearly it was so painful I couldn't even sell it. I almost just stood up and quit the business. I mean, 5 seconds later, the pain was gone, but oh my God, it hurt so bad for like, you know, for like 3 seconds. One time, this is an interesting story. I was wrestling Dreamer and he pile drove me on an air hockey table, except there was like a wood cover on it, and I heard a crack, and my head hit the wood, and I heard a crack, and I was like, holy crap, I think my neck's broken. And so then as I'm selling, as I roll off the table to sell, I'm feeling the top of the wooden table, the wood on top of it, to see if it's cracked. And I didn't feel any cracks, so now I'm really worried that maybe my neck went crack, you know, and I just wasn't, you know, in pain yet, you know, that I was just, you know, in some pain, but not exceedingly pain. But it turned out that it was just Dreamer's fat ass broke the wood, but I just didn't feel the spot where it was broken. But hearing this, you know, hearing the wood crack in my neck, like, because usually with Dreamer's fat ass and his legs, your head, when you're getting pile driven, never sticks out through the bottom, so you never get squished. But somehow, I don't know what happened, but I slid through and bam, right into the air hockey wooden table, to the wooden plywood on top of the air hockey table. And in a stand-up thing, let me think. I'm trying to think of jokes. See, I don't know if, like my material, like I'm not sure how it would work, you know, in Dutch because, like, you know, with the language difference. But so. Chris walks into a bar. What's that? Nothing. What's that sound in the background? I think it's your beard scratching the microphone. No. No, it isn't. Huh. Anyway, I had a couple. I had some friends who had a pair of lesbian dogs, right? Seriously, their names were Butch and Dyke. But anyway, I caught them having sex one time. I guess it really is a dog-eat-dog world. Dan nog de man die vanavond nog niks gevraagd is, Michael Dante. Hoe kijk jij aan tegen je wedstrijd vanavond? Ja, ik heb het al gelijk op Facebook. Ik heb er wel zin in. Afgezien van de geweldige fenomenale opkomst met Toon Limited, wat niet heel erg... Dat is wel jouw ding. Ja, het is wel, nou ja, ik wou graag tussen de coulissen houden. Dat is mijn ding, maar oké. Nee, ik heb er onwijs veel zin in. Het is een man met onwijs veel ervaring en ja, ik denk dat het een leuke uitdaging zal zijn om uiteindelijk tegen een man als Raven te staan.